Ja, zijn doorheen de geschiedenis als superbelangrijk geweest. Er zijn al heel veel verschillende huizen gebouwd. Er zijn ook al heel veel spreekwoorden en zegswijzen over huizen gemaakt, omdat dat eigenlijk al heel ons leven meegaat. We gaan ze even overlopen, een aantal spreekwoorden en zegswijzen. Vervolledig de volgende spreekwoorden door telkens een stukje uit de tweede kolom te kiezen. Dus zoals het klokje thuis tikt, in huis vallen, een leien dakje, tikt het nergens, schreeuwen, kan je bouwen. Je moet een beetje logisch nadenken natuurlijk, wat kan hier? Zoals het klokje thuis tikt, en dan ga je dat verbinden. Ik ga niks voorzeggen, maar als je denkt, zoals het klokje thuis tikt, kan je bouwen, dan ga je dat verbinden. En dan ga je dat hier ook nog een keertje schrijven, wat dat je hebt genoteerd. Dus zoals het klokje thuis tikt. Ik had nu gezegd, kan je bouwen? Dan schrijf je hier, kan je bouwen? Dat is niet het juiste antwoord. Ik geef het al even mee. Zo ga je dat ook voor die andere doen. Dan zie je de verklaringen nu van die woorden staan in een zin. En dan moet je dat gaan aanvullen met het juiste spreekwoord. Daar ga ik wel even bij helpen. Toen ik om hulp vroeg, stond hij onmiddellijk klaar. Want, dan ga ik even naar mijn spreekwoorden kijken. Dus toen ik om hulp vroeg, stond hij onmiddellijk klaar. Welke uitdrukking zou dat kunnen zijn? Op die man kan je bouwen. Dat klopt wel. En dan ga je dat hier schrijven. Want, dus toen ik om hulp vroeg, stond hij onmiddellijk klaar, want op die man kan je bouwen. En zo ga je dat ook voor die andere doen. Toen hij de punten kreeg van zijn grote toets, kon hij het en dan ga je daar het juiste spreekwoord proberen in te vullen. Een van die spreekwoorden. En dan zie je daar nog een tweede opdracht bij staan. Zoek op wat deze uitdrukking wil zeggen. Met een baksteen in de maag geboren worden. Maak deze uitdrukking een leuke tekening. Dus je zoekt eerst op wat wil met een baksteen in de maag geboren worden. Wat wil dat zeggen? En dan ga je daar een leuke tekening op maken.